In onwijzigens van verschillende prominente lepers van Sint-Wurg en uit het Verliezen is in Noordburgum juster officieel de Vierleppolder openen, maar onder andere het eerste Vierlep Museum. Initiatiefnemers binnen Vierlepper en klompenmakker Hannes Kerjon met zijn familie. De naam Vierleppolder is heel bewust gekozen, want het gaat om volle meer als een museum. Je kan het lezen en zien hoe het maakt, maar het is natuurlijk wel zo leuk om het zelf ook te proberen en om die beleving zelf te ondergaan. Dus ja, dat kan meestal hier in de Vierleppolder zelf doen. En als ze willen, kunnen ze daarna nog een echte kliniek krijgen. Dus het werkt super succesvol. De eerste ideeën voor het project ontstonden al jaren bij Elke Kerjon, de in 2012 verstoornheid van Hannes, die in de score van de klompmakkerij al een expositie van Vierlep attributen hier. De Vierlepverraad is grutsk dat het Vierleppen na het scootjesiel met keertsen en het reetrieden nou een echt eigen museum had. Ik denk dat het heel wichtig is voor de Friese sport, voor de Friese cultuur. Het Keertsmuseum dat is er al langer. In Snitskest alles te weten komen over de scootjes. En ja, voor het Vierleppen en de cultuur is het heel wichtig. En het is volle meer als een museum eigenlijk, hè? Ja, het is een fantastische accommodatie. Het is heerlijk om hier te wezen, omdat het midden in het veld is. Natuurlijk omjouwing en het museum ziet er schitterend uit. Ik denk dat ik mij het hele verhaal met elke de meisje had met de klompen, Friesland, veel mensen, denk ik wel dat het hier op zijn plek is. En als Joost wat er al eerst deed, ja, daar krijg je toch wel piekenvel van. Hè? De oud-kampioen hebben het nedige bijdroegen aan de collectie. Een heel bijzonder stuk is de zilveren pols van Gerard Vlieger. Roel Bokkenspan staat er nog op, Klaas Leijstra, eigenlijk alle grote namen van mijn tijd en in mijn tijd, die staan erop. En dat is natuurlijk onbetaalbaar. Het museum had al een mooie collectie, maar er is nog volle meer te vinden in uw provincie en daarbuiten. Het museum stiet er open voor. Ik ken altijd een speelbroeken, ja. En dan kunnen we zelf zien of het inderdaad in de vitrine komt of net. Maar het zou zonde zijn als dat voortgaat hoor. Dus ja, graag. De Vierleppolder gaat dak om weken open voor het publiek.